Zaterdagavond werd onder grote belangstelling van jong en oud de 68e prins van carnavalsvereniging De Windbul uit Wansum gepresenteerd. Na een spannende zoektocht door de escape room werd uiteindelijk Rick Rutte uitgeroepen als prins Rick I van De Windbul. Geef hem meteen een applaus, prins Rick I! Ik ben Rick Rutte, geboren en getogen in Wansum en trots uiteraard dat ik de 68e prins mag zien van De Windbul. Ja, de eerste adjudant dat is Michael Poels, kameraad van mij. De tweede adjudant Mark Beetrams, tevens voorzitter van de vereniging. En als naar Emil Jans. En Wienbelinnen! Wienbulkes en Wienbelinnekes! Ontzettend veel zenuwen. Ik ga hier van alles voorbereid en ik weet er helemaal niks meer van. Als eerste prins van de gemeente Venray heeft Rick er veel zin in. Dat het helemaal top gaat worden. Het begin is er en we gaan er gewoon iets keimoois van maken. Het mooiste feest van het jaar is weer een feit en wij gaan voor een bak gezelligheid.